u weer naar Spanje rijdt. Ga jij maar kijken of je helpt. Hier is je bijna niet, hè? Zou ik die man even stukken hier niet? Maar heb je hem ook gezien op de boot hier? Nee, ja, dat denk ik niet. Zie je hem al aankomen? Ik geef al een geel als ik hem zie. Ja. Wij geven een geel. Zou die komen? Ja. Ja? Heb je wat voor hem gemaakt? Nee. Dat niet. Dat is helemaal vergeten. Oh, nou, ga dadelijk een handje geven. Heel veel huizen in Dordrecht. Die zwarte piet ook wel eens. Zo. En, komt ie? Ja, hè? Maar hier, hallo. Hebben jullie de hallo. Waar wacht jij op? Waar wacht jij op? Komt ie? Dan kennen we dat weer. Ja, he. Dan gaat je dadelijk een handje geven. Ja, aan de overkant zien jullie over de overkant. Zien jullie Sint-Nicolaas al? Nee, hè? Het duurt ook zo lang, hè? En het is zo koud, hè? Nou, volgens mij moeten we gaan roepen. We tellen tot drie, hè? Ja. Mensen, bij jij. Ik ben hier. Oké. Okay. Ja. 1, 2, 3. Ik was heel hard op. Wat zeg je? Ja. Ik zag uit Oster, hè? Ja, dat is een pepernoten. Sinterklaas, dan ben ik ontzettend blij dat u toch weer veilig bent aangekomen in Hollands oudste stad, in Dordrecht. Ondanks de pech die u heeft gehad onderweg, want er zat een pepernoot in de molen. Heeft u gehoord, burgemeester? Ja, ja, ik heb contact gehad met jullie machinist. Wat een toestand, hè? Het was verschrikkelijk, maar jullie zijn hier toch op tijd aangekomen, Sinterklaas. Wat fijn. Zal ik u vertellen, burgemeester? We hebben dit jaar nog meer pieten meegenomen en die waren zo enthousiast. En die waren al heel druk met de voorbereidingen en allerlei pakjes moesten we al overhevelen op pakjesbussen zelfs. Want ze hebben niet genoeg capaciteit meer. Vrachtwagens en bussen vol zijn de stad binnengekomen. Allemaal richting Dordrecht, omdat die wensenlijstjes van al deze Dordtse kinderen en uit verre omgeving steeds langer worden. En wij proberen natuurlijk voor iedereen een heel mooi Sinterklaasfeest te organiseren. Absoluut. En ja, toch wel, Piet. Absoluut. En dat gaat ook dit jaar weer lukken. Sinterklaas, bent u moe van de lange reis? Ik ben altijd wel een beetje moe en weet je wat ik dan zo fijn vind? Dat ik ook weet dat zometeen, juist in Dordrecht, ook het Sinterklaashuis voor mij weer klaar staat. En daar heeft de Stichting Sinterklaashuis een grote best voor gedaan, zodat ik daar dadelijk weer lekker in een heerlijk gespreid bedje kan. Nou, ik heb gehoord dat het Sinterklaashuis helemaal schoongemaakt is voor u. Echt waar!
Ja, het is helemaal brandschoon. Oh, tip top Sinterklaas. Vandaag kom ik ook even met de wethouders bij u kijken. Gezellig. Ja. Maar vandaag is de intocht, u bent er voor de kinderen. Ja, natuurlijk. Dus ik zou zeggen, laten we snel naar de kinderen gaan. Ja. Zullen we dat doen? Gaat u mee? Ik ga met u mee. Gezellig. Samen met mijn vrouw, die staat daar. Oh, die is er ook. Ik ga ze zo een... spannend vond. Ik denk dat het wel 50 meter lager is dan normaal. Ja, zeker, zeker. 50 meter lager, ja. Oh, daar helemaal? Oh, moet ze ook daarheen? Oh, ze gaan helemaal verspreid. Dit werkt toch niet? Gaan ze helemaal verspreid? Ja, daar gaan we even. Oh, dan spieten zijn. Ja. Oké, daar gaan we even. Meneer van het geluid. Meneer van het geluid, had u ook een liedje klaarstaan voor ons? Ja. Als u heel even wacht nog. Ik kan dansen, daarom ben ik DJ Piet geworden. Maar jij kan wel dansen, toch? Ja, ik kan wel dansen. Ga jij mee dansen ook dan? Als ik het dans. Prachtig uitzicht. Dank u wel, dat vind ik goed om te horen, zeker. Ja, hallo. Maar u ook hoor, dat moet ik aan toe. Als je een stukje verder lopen, ja. Ja, heel even.